Het is een wienmoen, hè? Ja, maar die dikke die heeft maar 4 weken. Ja, maar dit is een Amerikaanse wienmoen, hè? Die gaan meer. Die gaan 18 of 32. Ben er gewoon met 12. 6. En die maakt jou naai? Ja, je bent thuis wat maar gewoon. Zei je dat? Zo. Ik ga vroeger altijd met die dingen omgaan. Ik was vroeger bij een boer en die is zo'n inventar. Die scheidt hierin, die heeft zo'n inventar. En nou ja, dan moest je dan wel even heen. En daar heb ik wat van heen aan denken. Ja. Daar komt de passie wat waai. Dat is een passie, ja. Daar hebben we een gegoten, hè. Maar hoe weet je nou precies hoe je zo'n maatje maakt? Ga je echt niet in opmeten? Of? Nou ja, ik weet nog van vroeger al ja, hoe dat in was zit. Zo, dat weet ik al hier nog. Je draait hem hier op. Zo. Dan kan je hem uit de wind draaien, hè. Zo. Krijg echt. Nou is er net volle wien, maar ga je er naar voorstaan te blazen? Nee. Nee, er is nog geen wind, dat is jammer, want hij draait, gisteren draaide de hele dag. Ja. Ja, Dus die er daar moeten door, hè. Ja. Jo, heb ik mooie arkje rond de wand hingen. Dat is al wat die boeren vroeger gebruikten, hè. Dat is al wat ark wat die boeren vroeger gebruikten al jaar. Er hing thuis een stormlampen daar, daarboven. Die ging met schoonheid vroeger, want die ging geen elektrisch. En als ik dan snijde onder bij Pietje weer, want die weer kooiboer dat in het kerk, hè. Nou, dan jongens, dan gingen we bij de keilongens en dan ging hij die lampjes aan de arm hingen en dan ging je er met de strandbeer bij de keilongens, hè. Zullen we een boel doosje? Nou, er is nog wat aan meer wien. Dan ben ik een hebroder die steen uit de zee. En dan wilde een tekening hebben, maar die had ik net. En dan zei ik, neem maar een foto en dan doen ze dat. Ja, goeie. Moet je met de blabber of moet je hem best in, Nou, wij komen hier wel even met het hek. Wat ben je aan het doen? Als je bij je maas van buiten komen en je hebt beesten, dan moet je zorgen dat die wat krijgen. En anders dan verwennen ze van die. Nou, dat wanden. Dan mag je erin wijzen, dan ben je maas een oorke. Hoe laat gaat de wekker? Nou, de wekker gaat bij mij net een patatje, want ik kan maar meer van het bed komen. Want het luidt wel lekker maas, nou. En nou ja, dan moet je maar rekening van een kwartier vragen. Nou ja, dan wast je die beesten wel op me, nou. En dan hebben we ineens geen spul. En dan razen ze even om me. Nou, dan krijgen we wat. Nou ja, ze razen de hele dag erop zelf. Want als ze me joggen, dan maken ze wat hen, nou. Menen ze. Krijgt net altijd. En wat dat ongeveer, joh, wil je goed ontvangen als je aankomt? Ja, ik wil je best ontvangen, ja. Ja, daar is geen... daar is niks mee, mooi. Ze weten precies wie ik ben. Als ze me aankomen, joggen daar, dan razen ze zagen. Hoi. Ja, en de lampjes die stappen ik alweer om. Ja, dat is wat een misvatting geweest. Want ik heb 4 oktober de raam bij de ski opdienen. En 3 weken later hier lam. Ik zei, dit is een raam die mag nooit weer verkeerd, hè. Dit is een die past op een baas, hè. Maar dat werd ik heel tijd gekker. Wat wordt gekker? Nou, maar die lampjes komen heel tijd jaren.
Ja, dat kan. Dat kan. Ja. Als je op 5 oktober de rammer bij doet, dan heb je hier maar het lam, maar net jet. Maar als je dat vergeet, hè. Als je denkt bij jezelf, nou ja, voor jou aan ze wolles. Het moet halve haast wijzen, dan ben je een beetje aan de lerde kant, hè. Maar hier je ook net goed in de agenda schrijven. Ja, maar ik schreeuw heel weinig op, want het zit al hier. Je moet net er vol op schreeuwen, no? En wat zit er hier nou nog meer op het programma? Nou, ik ga naast een koffie drinken. En dan ging ik eens even zien wat ik doe zelf en dan hoor ik niks. Dat is makkelijk, no? Je bent eigen baas wat dat omgaat. Ja, ik ben eigen baas. Ja, een baas zonder geld, hè? Zo, dan kun je gauw redden, no? Toch had je een keer rare dingen moeten vinden, no? Ja, van een weekend moet ik naar de film in Leeuwarden. En wie is een aparte film? Nou, mijn vrouw zei, ik ga er maar net heen, maar nou jij ik juist van mijn maat is hier direct van de bioscoop. Maar er kwamen ze alleen maar de haan in de broek eruit. Ik weet net wat hem dat online had, ja? Maar dat deed ik. Het zou wel net zo best zijn, maar... Maar joh, het hoe die 50 tinten grijs denk ik. Oh, wie het 25 grijs nou? Tja. Dat is oors, hè?